Goedendag mensen in Christus. Ik wil snel wat vertellen en vragen omtrent de dood van Koning Elizabeth. Van jullie weten dat haar zoon, Prins Charles, hij is nu koning over heel Engeland. En ik vraag me af, is iedereen zijn speech vergeten een paar maanden terug? The COVID-19 pandemic has shown us just how devastating a global cross-border threat can be. Climate change and biodiversity loss are no different. In fact, they pose an even greater existential threat, to the extent that we have to put ourselves on what might be called a warlike footing. Having myself had the opportunity of consulting many of you over these past 18 months, I know you all carry a heavy burden on your shoulders, and you do not need me to tell you that the eyes and hopes of the world are upon you, to act with all dispatch and decisively, because time has quite literally run out. The recent IPCC report gave us a clear diagnosis of the scale of the problem. We know what we must do. With a growing global population creating ever-increasing demand on the planet's finite resources, we have to reduce emissions urgently and take action to tackle the carbon already in the atmosphere, including from coal-fired power stations. Putting a value on carbon, thus making carbon capture solutions more economical, is therefore absolutely critical. Similarly, after billions of years of evolution, nature is our best teacher. In this regard, restoring natural capital, accelerating nature-based solutions, and leveraging the circular bioeconomy will be vital to our efforts. As we tackle this crisis, our efforts cannot be a series of independent initiatives running in parallel. The scale and scope of the threat we face call for a global systems-level solution based on radically transforming our current fossil fuel-based economy to one that is genuinely renewable and sustainable. So, ladies and gentlemen, my plea today is for countries to come together to create the environment that enables every sector of industry to take the action required. We know this will take trillions, not billions of dollars. We also know that countries, many of whom are burdened by growing levels of debt, simply cannot afford to go green. Here we need a vast military-style campaign to marshal the strength of the global private sector, with trillions at its disposal, far beyond global GDP, and with the greatest respect, beyond even the governments of the world's leaders. It offers the only real prospect of achieving fundamental economic transition. Is dit toeval? Zal Prins Charles of Koning Charles Antichrist openbaren? We weten allemaal dat ze binnen Europa een leger aan het opbouwen zijn, wat zogenaamd is om ons te beschermen, maar ik weet wel beter hoor. Het zei die Emmanuel Macron ook alweer van wie niet voor ons is tegen ons. En ik denk niet dat hij het over Rusland had. Ik denk meer dat hij het over mensen zoals... Ja, ik ben niet per se iemand die van de verzet is. Of per se tegen de wet. Maar ik weet wel de dingen, nieuwe dingen die ze in de wet willen doorsturen. En de dingen die ze ons als het ware vrijheid willen afnemen. Et cetera, et cetera. Ja, daar als christen zijn natuurlijk ben je daar tegen. Jezus zei wel tegen ons van... Geef aan Caesar wat van Caesar is. En geef aan God wat van God is. Oftewel, geef aan de overheid wat van de overheid is. Maar niet als het in tegenstelling is tot wat God ons zegt om te doen. Ik bedoel maar, als de overheid ons komt zeggen, neem het teken van het beest. Wat zegt God ons in Openbaring 13? Van,
En het geeft hun dat ze een merkteken krijgen op hun rechterhand of op hun voorhoofd. En dat degenen die het niet hebben, het niet kunnen kopen of verkopen. Oftewel handelen. Dus ja, leven toch in een zieke wereld. Als hoe het was in de tijden van Noach, zo zal het weer zijn met de komst van de mensenzoon. Als in de tijden van Sodom en Gomorra gaan we weer leven. Als je alleen dat besef alleen hebt dat ze al alles wat pedofielen doen, het legaal willen maken. Ik heb vandaag een artikel gelezen. Echt te ziek voor woorden. Dat ze überhaupt daar in de politiek mee bezig zijn. Van experts zien niets in, verbod kindersekspop. Het voorkomt geen kindermisbruik. Van, waar houden jullie je mee bezig, man? Houden je bezig met, kan je het voorstellen, zieke geesten houden zich bezig met een stel zieke geesten. Ach ja, gewoon een paar vragen. Sowieso blijf bewust, broeders en zusters in Christus. En een fijne dag.